Hi allemaal, leuk dat jullie weer kijken. Voor de mensen die we niet kennen, ik ben Sarah Verwoerd. En vandaag heb ik een nieuwe shoplog. It is that time again. De welbekende Naked & Chicquel shoplog, gefocust op het najaar. En ik heb iets heel leuks, extra's bij Naked. Ik heb namelijk make-up besteld. Ik heb wel eens vaker wat kleine dingetjes tussendoor van make-up besteld bij Naked. En het zijn echt constant mijn meest favoriete producten. Dus ik dacht, ik ga een keer meerdere soorten make-up bestellen. Ik kwam even niet op het woord. Voordat we natuurlijk beginnen met de video, zou ik het super leuk vinden als je me wilt supporten door op het blauwe duimpje omhoog te klikken. En natuurlijk om mijn kanaal te abonneren. Klik op die rode knop. En ja, vergeet me zeker niet te supporten. Veel van jullie kijken namelijk wel, maar zijn niet geabonneerd. Dus je zou mij super erg helpen als je op mijn kanaal abonneert. Natuurlijk de notificatie. Je moet eerst je apparaat ontgrendelen. Oh shit, ik krijg zo'n hartaanval van die dingen. Verder kan ik ook nog eens lekker stalken op Instagram. Dat is @sarahverwoerd. Neem een extra kijkje in mijn leven op mijn stories. En ik wil de laatste tijd ook meer reels gaan plaatsen. Dus heb je leuke ideeën, stuur het door. Vind ik altijd heel erg leuk. Maar goed, een mega Naked & Chicquel haul is weer aan bod gekomen. Ik heb echt leuke najaarsitems. Ik heb nu al zin om ze aan te doen. En ik ben benieuwd of het allemaal goed zit en past. We zijn trouwens weer lekker in de fall vibes met de kaarsjes. En de... oh, wacht eens even. Ik wist niet dat ik zo erg van de herfst hou. Want ik heb gewoon helemaal die herfst vibes of zo. Lekker kaarsje, lekker in bed liggen, lekker kopje thee, filmpje aan. Ik doe eigenlijk niet liever. En ik doe het ook nooit, want ik heb helemaal geen tijd ervoor. Dus misschien is het daarom dit seizoen opeens dat ik het opeens zo waardeer dat ik denk van... oh my god, het lijkt me zo lekker. Omdat ik er gewoon geen tijd voor heb door stage. Voor Naked heb ik natuurlijk weer een heerlijke kortingscode. Daarvoor komen jullie natuurlijk allemaal. En dat is Sarah voor 20. Je ontvangt 20% korting op alles. Dus leef je helemaal uit. De code is precies 1 week geldig. Dus tot volgende week zaterdag. Dat is uit mijn hoofd. Als het goed is, 23 oktober. Dus wees een beetje snel. Bestel binnen een week. Voor Chicquel heb ik ook een kortingscode. En dat is ook zoals altijd Sarah20. En dan krijg je ook 20% korting. Alle linkjes, alle maten, de kortingscode, het staat allemaal in de beschrijving. Dus wil je meer informatie, check zeker de beschrijving. Want daar staat het altijd in zoals jullie gewend zijn. Ik kan niet meer wachten. Laten we lekker gaan beginnen met de video. Ik wil eigenlijk beginnen met het item die ik het allerleukst vind. Want daar ben ik gewoon het meest nieuwsgierig naar en ik zie hem liggen. En ik denk, ik wil jou aandoen. Is deze mega, mega, mega jas. Ik heb hem in maat 36, omdat ik bang was dat ze anders oversized zou zijn. Maar het is dus een leren jas met bont. En ik denk dat dit zo lekker gaat zijn voor de winter en voor de herfst. Dus ja, dit was echt, toen ik deze jas zag, dacht ik echt, ik moet jou... Ik heb namelijk ook helemaal niet zo'n soort jas, dus dat is wel echt leuk. Oh, dat is zacht, dat bont. Oké, dit is... de jas. Hij ziet er echt huge uit. Dus ik ben blij dat ik maat 36 heb gekozen. En het bont. Dit voelt zo lekker zacht. Oh, de hele jas is gewoon van binnen van dat bont. Oh, wat lekker warm dit. Oh, en ik vind hem leuk. Oh, ik vind dit echt wel leuk. En ben ik heel blij dat ik maat 36 heb gekozen. Want ik dacht al te zien dat hij best wel groot was. Oh, wat leuk. Jongens, check hoe gaaf dit is. Ik vind dit zo'n leuke jas. Oh, wat lekker warm ook zeg. Echt top. Oké, helemaal verliefd op deze jas. Door naar het volgende. En dit past ook helemaal bij het najaar. Dat is namelijk een joggingspak. Ik ben echt verliefd op joggingspak. Het liefst woon ik erin. Nu door stage helaas kan ik het wat minder vaak aan. Maar zodra ik thuis kom, ik gooi mijn kleding echt uit. En ik wil iets comfortabels aan en iets warms. Ik ben namelijk koukleun. Ik zou er ook echt in slapen. Zo koud heb ik het gewoon. Behalve als ik met Stan slaap, mijn vriend. Want ik weet niet wat het is, maar jongens zijn echt een soort kachels. En ik heb het nodig. Want als ik alleen ben, ik bevries. Maar goed, ik heb een super leuk pak. In het bovenstuk in de maat XS. Want deze zag er dus ook weer wederom heel
ruim uit. Maar dit is de kleur. Hele mooie bruinige kleur. En de broek heb ik in de maat S. Dus ik ga deze even aandoen. Nou, het pak zit echt helemaal perfect. Ten eerste, de broek is echt super. Die zit echt helemaal top gewoon. Echt love it. De trui vind ik nog steeds echt een grote trui voor een XS. Maar het was ook wel echt een oversized trui hoor. Daar niet van. Maar wat ik leuk vind is om die truien, zou ik zo dit echt als outfit dragen. Dit zou ik niet doen naar stage, maar wel gewoon als ik met een vriendin afspreek of zo. Om die trui dan dus zo te doen. En dit vind ik gewoon echt heel chill en leuk. Ik vind de kleur echt het allerleukste van het hele pak. En ik denk dat ik deze met super veel plezier ga dragen. Dan aansluitend op het pak heb ik als volgende item. Lach me niet uit. Heb ik sloffen. En ik heb dus nu ook een paar sloffen. En die zijn van Shein. En ik heb ze echt gewoon kapot getrapt. Zoveel heb ik erop gelopen. Ik had hiervoor nooit sloffen. Dus ik wist niet dat ik dat chill vond. Maar ik vind het heel chill. Als ik mijn bed uitkom. Als ik gewoon thuis ben. Sokken op sloffen ook. Echt love my life. Nou, ik heb dus even nieuwe aangeschaft. Want ze zagen er echt werkelijk waar niet meer uit. En ik heb nu mooie clean zwarte. Ze zijn eigenlijk bijna precies hetzelfde. Alleen voel ik nu al dat deze echt van veel betere kwaliteit zijn. Het stof voelt echt veel beter. Nu in mijn maat. Oh, ze zitten heel lekker. Kijk hoe chill. Heerly de peerly van die sloffies. Kijk, en dit zijn dus die van Shein. Die zijn echt helemaal plat. En er zit geen fluff meer aan. Wat een chill pak. Ik ben helemaal, dit was echt mijn nieuwe standaard najaars outfit. Als ik thuis kom van mijn werk. Dan door naar het volgende item. Deze vind ik ook echt heel erg leuk. Anders had ik hem niet uitgekozen, of course. Maar dat is deze jurk. En dit is een truijurk, zeg maar. En deze heb ik in de maat S. Want hij zag er ook best wel ruim uit. Ik denk dat op naked alles best wel een soort ruim valt. In ieder geval dat idee, die ervaring heb ik wel een beetje. Zoals je op Shein gauw een maatje groter moet bestellen, is dat op naked gauw een maatje kleiner. Maar je kan het vaak ook wel zien aan de modellen en welke maten hun aan hebben. Ik heb deze ontzettend leuke jurk. En hij is in het midden een beetje getailleerd. En dan loopt hij zo gewoon verder uit. Dat vond ik heel erg leuk, want dat maakt natuurlijk gewoon wat speelser. Als dat je één grote vuilniszak aan je lichaam hebt hangen. Dus ik denk dat dit ook echt heel erg leuk kan staan. En ik denk dat de maat ook echt perfect is en dat lengte ook. Want dat is natuurlijk wel belangrijk. En ik zou hier natuurlijk gewoon een panty bij dragen, want anders is het too cold. Guys, my god. Dit is zo'n leuke shoplog. Kijk nou hoe leuk dit is. Hij is ook echt goed lekker strak getailleerd. Echt met een goed elastiek. En de perfecte lengte. Ik heb er nu leuke lakboots bij gedaan. Ik vind het zo leuk. Ik ben echt blij met de maat. Maat S is echt top. Lengte is top. Alles is super chill. Hij is lekker warm. Dit is tot nu toe denk ik echt mijn favoriete item. Ik heb trouwens wel de mouwen een beetje opgestroopt. Want ze waren een beetje lang. Oké, dit is echt een topper. Love, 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 love. Dan gaan we door met de volgende twee items. Kan leuk samen zijn. Ik doe het er samen aan, want ik heb nu een jurk aan. Het is als eerst een zwarte leren broek in een flare. De kwaliteit ziet er wel heel erg chill uit. Ik heb deze in de maat 38, omdat ik dat altijd met broeken heb. Maar dit is hem. Heel leuk is dit, denk ik. En dan loopt hij dus uit in een flare. Leuk ook. En dan heb ik een vest. Deze heb ik in de maat S. Oh, ik dacht even dat dit wat anders was. Maar dit is echt een vest. Ik dacht dat het zo'n vest was dat je om je heen moest knopen. Ik ben het gewoon totaal vergeten. Maar dit is gewoon een vest. Ik heb dus gewoon niet een vest. Ik heb het niet. Het bestaat niet in mijn kledingkast. Dus ik dacht, het is tijd dat ik er wel in heb. Want het is zo chill op kantoor dat je gewoon lekker een vest over iets aan kan doen. Kijk, het is echt een lang vest. Super leuk. Beige, neutraal kleurtje. Oh, en dit is leuk.
Met een crop top en dan zo'n vest over. Ja, wacht. Ik ga het eventjes pakken hoor. Want, oh, oh, oh. Ik heb een partij leuke dingen. Oh my god, jongens. Look at this, baby. Oké, okay, dat vest. Freaking love it. Ik heb gewoon geen vesten. Dus dit is echt een toevoeging, een verrijking aan mijn leven. En dan die broek, jongens. Die is dus toch een partij leuk. Hij zit echt perfect. Hij is heerlijk stretchy. Helemaal niet te strak. Hij is zelfs aan de grote kant. Super leuk. Dus met zo'n crop top erop. Hij is lekker high-waisted. Echt. Hij zit helemaal perfect gewoon. Ik vind dit zo leuk. Echt, hoe leuk is dit? Alright, en dan eigenlijk door op het laatste kleding item. En dat was eigenlijk hetzelfde bij deze twee bovenstukken. Dat is namelijk een zwarte skinny jeans. En skinny jeans, ja, je hoort het goed. Maar ik heb zo vaak dat ik gewoon een trui aan heb en gewoon een normale broek erbij aan wil. En ik heb gewoon geen skinny jeans. Ik heb het gewoon niet. Ik heb gewoon geen één skinny jeans meer. Die ik ook pas. Ik heb ze wel, maar ik pas ze niet. Maar een zwarte is altijd goed. Het is wel eigenlijk gewoon een chill hairs item. Als je gewoon een rondje wil lopen. Of gewoon even een keer iets simpels aan wil. Ik dacht even lekker zwarte skinny jeans. Want ik denk dat het echt een chill item is om gewoon te hebben. Hij is gewoon lekker pik zwart. Maat 38. Lekker stretchy ook. Ik heb nooit meer stretchbroeken ook. Dus hij zit eigenlijk helemaal top. Eigenlijk echt als gegoten. Lekker elastisch. Dus dat vind ik chill. Dat ben ik niet gewend. Maar eigenlijk veel chiller. Hij zit echt super chill. Wow, hij zit ook echt mooi van achter, vind ik. Maar ja, ik vind het vooral dus gewoon heel chill om gewoon lekker als trui eroverheen of zo te dragen. Heel erg chill. Ik ben nu al verliefd op het vest. Ik voel het al. Ik wil hem gewoon niet meer uitdoen. Hij zit zo lekker. Ja, dit samen is zo ook gewoon een prima outfitje. Ik vind het helemaal leuk. Ja, dit waren alle kleding items. Dan gaan we nu door naar de naked make-up. Als eerst, om de make-up natuurlijk in te bewaren, heb ik een super grote make-up tas. Ik heb er één en die is echt, nou, ik denk oprecht, misschien wel langer ouder als 5 jaar. Nooit een nieuwe gehad. En waarom? Dat weet ik ook niet. Maar ik heb deze super pretty. En hij is ook echt lekker ruim en groot. En hij is wel wit. Dat wordt sowieso bruin met make-up. En vooral mij kennende. Nee, dit wordt nou een challenge om het schoon te houden. Alsjeblieft, Saar. Ja, maar soms gaat make-up gewoon kapot en lekt het. En dan kan je er gewoon niks aan doen. Ik vind hem echt lekker ruim. Daar hou ik van, want ik hou er vooral van om lekker veel mee te nemen. Oh, ik zie nu al een leventje. Hij heeft dus allemaal van die vakken. Dat is echt top voor kwasten en zo. Want daar wordt het vies van. Kwasten natuurlijk. Oh, en hierboven heb je ook nog. Hier kun je lekker chill je kwasten in doen. En ik moet ook gewoon vaker mijn kwasten schoonmaken. Want dat doe ik ook echt 1 keer in het jaar. Echt erg. Vraag me af, doen veel mensen dat vaak of zo? Doen mensen dat echt vaak? Kwasten schoonmaken? Want ik niet. Oké, maar dan dus wat items. Wat is dit? Waarom zit dit alleen? Oh ja, de eyebrow gel. Deze eyebrow gel heb ik nu ook. En het is echt mijn favoriete eyebrow gel. Ik doe alleen eyebrow gel in. Ik heb ook powdered brows. Dus getatoeëerde wenkbrauwen. En het gaat gewoon even om een gelletje zo erdoorheen. Dat het een beetje op zijn plek zit. En nog een extra kleurtje heeft. Mijn favoriet. En bijna op. Dus die stop. En dan heb ik hier een mega zak met make-up. Als eerst heb ik hier een kwast. Dit is zeg maar zo'n scherp kwastje waarmee ik dus eyeliner wil gaan zetten. Want dat kan ik niet. Dus ik dacht, misschien kan ik dat als ik zo'n kwast heb wel. Maar vooral met poeder bedoel ik dan. Eyeliner dat je zo met je oogschaduw, als je oogschaduw doet, met poeder een beetje kan doen. Want ik heb gewoon niet zo'n kwast. Dan heb ik hier een bronzing stick. Ik ben echt fan van de liquid bronzers. En ja, dat zit echt vast in mijn dagelijkse routine.
En ik heb normaal altijd zo'n liquid stick. Maar ik zie altijd super veel mensen ook die ja, van die contourbolletjes gebruiken. Nou, misschien vind ik het ook wel hartstikke chill. Oh, hij voelt wel echt mega fijn aan. Heel zacht. En dit blend ik altijd gewoon uit met een beauty blender. Ik denk dat dit heel fijn product gaat zijn. Mijn handen zijn meteen alweer smerig. Ja, dit is waarom alles vies wordt in mijn leven. Dan heb ik een normale bronzer. Dus gewoon een poederbronzer. Bronzer is echt heel belangrijk voor mij. Dus dit moet wel echt goed werken en goed gepigmenteerd zijn. Ik vind de verpakkingen wel echt on point. Oh, fijn. Deze heeft ook een spiegeltje. Dat is altijd heel chill. Ziet er goed uit. Ja, eigenlijk bijna op aan te merken. En dan heb ik hier een blush setje. Also really a blush lover. Ik kan niet de deur uit van de blush. Dikke leugen, want ik kan ook echt makkelijk zonder make-up de deur uit. Maar ik bedoel, als ik mijn make-up doe, dan wil ik wel blushen op. Maar dit is een blush palet. Stel dat dit werkt, dan heb je toch gewoon life hack. Gewoon naked make-up. Chill. Maar dit zijn de kleurtjes. Ik dacht leuk, verschillende kleurtjes. Kan je mee mixen met je. Oh, en dit is ook een spiegel. Nou, wat chill dat het allemaal een spiegel heeft. Spiegel verbetert echt je leven. Kijk hoe clean en leuk het er trouwens uitziet. Al die producten in die witte mand. Alright, dit was Naked. Dus door naar Chiquelle. Ik heb 8 hele leuke items mogen ontvangen. En dit zijn wat minder in outfits, maar meer gewoon leuke ja, items aan zich. Ja, vooral veel leuke truitjes over de winter. Ik vind dat je daar echt heel veel leuke truitjes en dat soort dingetjes kan shoppen. Dus gewoon van die basic, handige, must-have items in het najaar nu. Ik ga bij mijn favoriet beginnen. Degene die me het meest aanspreekt en dat is deze. Ik vind het de laatste tijd super leuk om ja, een beetje een patroontje te hebben in mijn item. Fleur toch een beetje de outfit op. Dus ja, dat is eigenlijk dit. En dit is een cardigan, noemen ze dat altijd. Het is een one size. Ik vind hem ook wel best wel groot. Oké, ik heb hem aan. Hij is inderdaad wel wat groter dan dat ik misschien wellicht had gedacht. Maar ik vind het niet per se stom. Ik vind het eigenlijk wel leuk. Een beetje is oversized. Ik vind het ook wel leuk op deze skinny jeans. Want dan heb je strak broek en lekker los truitje erop. Ik vind het patroontje verder wel heel erg leuk. En ik vind de V-jas ook leuk. Dus ja, gewoon een lekkere chille trui. Dan door naar het volgende item. En dit is een hele leuke trui. Ik heb dus heel veel truien van de Chiquelle. Bijna alle truien komen van Chiquelle. En ik heb ze met super veel liefde aan. En deze heeft ook een leuke printer op. Dit is de maat S. Dus valt dus wel een beetje oversized. En ik heb echt super veel dit soort trui van Chiquelle. Met ik zie het is heel leuk in zijn. Maar met een printer op. En die draag ik met liefde. Maar kijk hiervoor is het dus volgens mij een beetje gekropt. Dat het wat meer omhoog zit. Oh, dat vind ik heel leuk. Oké, laat hem aandoen. Maat S. Oh ja, dit vind ik leuk. Kijk, doordat daarvoor gaat hier dus wat meer zo krop zit. En dat vind ik nou net altijd zo leuk aan om bij een trui te doen, zeg maar. Heel leuk printje. Heel chill. Dan zie ik hier iets. En ik zou mijn god niet meer weten wat het is. Een vest. Oh, leuk. Ik wist helemaal niet meer dat ik dit vest had besteld. Maar heel leuk met zebra print. Nou, zeg ik net dat ik nooit een vest heb. En nu heb ik opeens 2 vesten. Staat sowieso niet hierop. Ja, dit staat natuurlijk echt voor geen ene. Maar je kan wel zien. Hartstikke leuk vest. Leuk met gewoon een topje eronder. Of gewoon iets heel basics. Lekker warm vestje. Oh, lekker. Ik heb dus dat nooit. Hier een zwarte broek of zo. Het is me zo lang geleden. Ik weet het allemaal niet meer, jongens. Oh ja, dit is gewoon een zwarte legging. Ook iets wat ik met ontzettend veel liefde draag. Maar dit is zeg maar een legging. Niet een sportlegging of zo. Maar gewoon echt een wat dikkere winterlegging. Het voelt ook echt als een dikke stof aan. Dus wat je bijvoorbeeld onder een trui of zo kan doen. En wat wel gewoon lekker chill zit. Maar er niet heel onverzorgd of alsof je in je pyjama erbij loopt. Legging eruit ziet of zo.
Dus dat vind ik altijd wel heel chill. Daarbij pak ik meteen dit item, zodat ik het samen aan kan doen. En volgens mij is dit dus wel zo'n cardigan. Of een knit. Ja, hoe noem je dat allemaal, joh? Een trui. Het heet gewoon een trui. Kijk, dit is inderdaad wel zo'n vestje. Wat je om kan knopen. En dit, ja, dit zie je super vaak. Ik dacht in een leuk kleurtje. Want we hebben nog een beetje kleur in mijn kast. Al dat beige en grijs en zwart en wit. Toch een keer een leuk kleurtje. Altijd leuk op iets zwart. Dus ik ga dit samen even aandoen. Nou, de legging zit als eerst super chill. Hij is echt lekker zacht. En ja, perfecte maat eigenlijk. Zit gewoon super chill. En dit is echt, ja, chill om een soort als chicere legging te dragen. En deze vind ik echt leuker als verwacht. Want hij is lekker kort. En ik hou er niet van als iets zo wijd en zo. Nee, ik vind het leuk dat hij lekker kort is. Dat vind ik helemaal top. Lekker strikje erin, leuk kleurtje. Helemaal leuk voor het najaar. Het volgende item, dit is ook met een lekker kleurtje. En wat voor een kleur? Een felle blauw. En dit is eigenlijk een felblauwe blouse. En ik ben de laatste tijd een beetje into de blouse. En dat komt door Anne, want Anne die is echt, die heeft de meeste blouse die ooit een persoon heb gezien die blouse heeft. maar ik vind het altijd zo leuk, een blouse. Want je kan er veel mee. Je kan hem oversized dragen. Dan als jurk. Je kan er hem knopen. Je kan hem open dragen. Ik vind het zo'n leuk item. Een kleurtje dus. Helemaal leuk. Oh, ik vind dit echt een super leuke blouse, jongens. Hij is lekker oversized. Ik vind het kleurtje echt heel erg leuk. Kan je dus gewoon zo doen. Leuk dat strikje hangen. Of je kan zo doen. Dan gaat hij dus echt zo. Helemaal chill. Heel leuk. Dan heb ik nog twee items. Een broek en een top. Dus die ga ik ook samen doen. Ik denk dat de kleurtjes ook wel leuk bij elkaar staan. Als eerst heb ik hier een donkerbruine pantalon. En deze heb ik ook in het beige. Ik heb hem alleen nu in de maat 36. Want ik heb deze ook in maat 38. En die is eigenlijk net te wijd. Met een riem is het prima. Maar ik denk dat maat 36 beter is. En het is echt mijn, een van mijn favoriete pantalons. Ik heb hem graag aan. En nu heb ik hem in dit leuke kleurtje. En dan heb ik hier een leuk truitje. Wat je dus kan knopen en wikkelen. En moet ik even uitvinden hoe het precies werkt. Oh, hij heeft een leuke open rug. Dat is leuk. Nou, ik ga dit eventjes samen aandoen. Oké, ik ben echt super tevreden als eerst over de pantalon. Deze zit echt 1000 keer beter als die ander. Hij zit eigenlijk bijna echt als gegoten. Hij zit zo top en zo chill. En ik vind hem echt heel erg leuk. Ik vind de kleur ook echt oprecht heel erg leuk. Yee, love it. En de top is trouwens ook heel leuk. Ik heb hem zonder BH aan, maar met van die pads uit je bikini. Lifehack. Helemaal leuk. Ik vind het ook echt best wel leuk op elkaar eigenlijk. Van achter heeft hij mooi een open rug. Je ziet al die kaartjes er doorheen schijnen. Sorry hoor, maar oh, wat leuk. Nou jongens, dan was dit alweer de video. Echt wauw. Wat veel leuke items. Ik ben er echt heel erg tevreden over. Ik hoop dat jullie er net zo tevreden over zijn als ik. Ik hoop dat jullie een beetje hebben geholpen. Misschien wellicht met inspiratie. Dus ja, vergeet zeker niet de kortingscode natuurlijk te gebruiken. Voor Naked Sarah voor 20. En voor Chiquel Sarah 20. Nou, check de beschrijving. Daar zie je het allemaal staan. Veel shopplezier alvast. Dan hebben we het hele riedeltje. Je weet het. Abonneer, subscribe, reageer, like. Volg me op Insta. Het is bullshit waar niemand naar luistert en iedereen wegklikt. Dus ik ben benieuwd. Ben je het op dit punt van de video? Comment dan jouw favoriete item. Oké, nou heel erg bedankt voor het kijken, schatjes. En tot de volgende keer. Doei doei!